De kop van de Holwerterveerdam wordt compleet vernaaid. Het is een put die het moan worden zal. Als het waar mij zit, wordt vreed de eerste damwaan de groen in trillen. De oude damwaan is om vervanging ta, want troch het jarenlange klotsende zoute water waar de waan hield die tinner. Nou, zout water tast de staal aan. En door de stroming, eb en vloed, komen er bepaalde spanningen in de damwand, waardoor het staal aantast. Gaan wij in de volgende fase anodes aanbrengen op de damwand. Om te voorkomen dat de damwand sneller wegrot dan normaal. Anodes is een zwakker textiel als de damwand zelfs. Zo taast het namelijk eerst de zwakkere plakken aan en troch anodes van de damwand te plaatsen, kan de wand zelfs vol langer zijn werking houden. De eilandgangers naar het Ameland hebben geen last van de werkzaamheden. In principe hebben we dagelijks contact met de schippers van de veerdienst. Waardoor wij met hun de afspraak hebben gemaakt op het moment dat het schip aankomt. Wij de werkzaamheden tijdelijk stilleggen. En als het schip weer vertrokken is, dan gaan wij weer verder met ons deel van de werkzaamheden. De uitvierders van de werkzaamheden aan de pier, maar dat zien we ook rekken houden met de zeezoogdieren. Er is intussen een speciaal apparaat voor ontwikkelen. Een half uur voor start van de werkzaamheden, heiwerkzaamheden met name, dus echt overlast veroorzakende werkzaamheden. Met dit apparaat, er hoort meer bij, maar dit is een soort van transponder, luidspreker die in het water komt te hangen. Die zendt een ultrasoon signaal uit, waardoor onder andere de zeehond op een minimale afstand van 500 meter van ons werk komt. En omdat wij daarna met onze eigen werkzaamheden bezig zijn, hij daarna ook niet weer terugkomt bij ons in de buurt. Holwert is de eerste veerdaam die het ompakt wordt. Er zullen nog een aantal volgen. Als alles naar versplanning verrint, is de pier van Holwert begin maaien van het jaar weer toegankelijk.